IJsselmeervogels op bezoek op Sportpark Voordorp bij Heracles. Ploeg waar de Vogels nog nooit wisten te winnen op dit terrein. En dit Jordi Ruizendaal. Mocht vandaag starten, dat Daan Boerlage ontbrak vanwege een knieblessure. En dit is Bradley Martiez. Bradley Martiez met de voorzet en de gelijke tip in. Het is na 8 minuten spelen, hij smeert dat gelijk de voorsprong pakt. 0-1 voorsprong voor de Vogels. Shannon Camelia zit mis. Gaan we terug nummer 20. En nummer 22, die kennen we ook. Jullie Chiazor. Maar dit is Marouana Fakir met de tip in. Bij de eerste paal. Er zit Pepijn Vonk op het verkeerde been. Snelle openingstreffer dus voor de Vogels. Vrije tap dan van Marouana Fakir. Weggekopt door Stokkers. Bias uit de draai, knap schot daar. Staat Beekman daar buitenspel en blijft daarom van de bal af. Maar het is IJsselmeervogels wel dat hij hier fel druk zet. Veel man in de 16. Maar kan uiteindelijk ja, toch niet verijdeld worden. Toch uiteindelijk wel verijdeld worden door de verdedigers van Heracles. Maar IJsselmeervogels heeft het beter van het spel in de eerste helft hier op Sportpark Voordorp. De Devron van Viel. Tegenover Shannon Camelia. Tikje daar, maar mag allemaal door. Schuurman, voorzet. Maar Pim ten Haven, ook nog met een rood verleden. Kan het allemaal voorkomen. Opnieuw de Vogels. Nieuwe trekker daar, mag allemaal door. Maar de voorzet met onvoldoende effect. Martiez dan met de overname. Martiez naar Beers. Eerst met een mooi krulletje. En ja, tjeetje. Martiez probeert het doel wel heel mooi te vinden. Wellicht wat overmoedig na die assist na 9 minuten spelen. Maar dit is absoluut te veel op de hooi op de vork voor de Curaçao's Out International. Doet Heracles dan wel terug? Het antwoord is ja. Dit is Jules Stokkers. Met een hard schot, maar redelijk recht op de handen van Jamie Schaap af. Door de Vogels weer kunnen overnemen. Maar Heracles dat wat meer uit de schulp kruipt. Opnieuw een diepe bal. Naar Dylan Chiazor. Chiazor. Beetje gedekt geschoten. Niet zo gek bedacht van de oudvogel. Maar Schaap kan daar redden. Tim Pieters. Met snelheid. Met de voorzet. Maar niemand om er tegenaan te lopen. Dat betekent dat de Vogels met de voorsprong gaan rusten. Ook na rust gelijk het initiatief. Via in dit geval Thomas Beekman. Met de opening naar rechts. Rafa Kerr die even van kant gewisseld is. Steekbal daar naar Beekman. Beekman probeert dat mooi te doen. Vonk kan dat nog net voorkomen. Rafa Kerr dan. Tweede instantie dan. Ja, maar dan mikt hij hem toch net iets te hoog. Blijft het 10-0 tegen 1. Goed de Vogels. Dit is maar een goede sliding daar van Jordi Ruizendaal. En zijn de Vogels die het op strijdlust even laten zien. Van Viel nu. Met het schot. Gekraakt, maar ja, dan uiteindelijk toch in de handen van Pepijn Vonk. En die is van Heracles. Beekman. Afgetroefd en de opening naar de linkerkant. Tim Pieters. De man van de bekerwedstrijden. Pieters naar zijn rechter. Die krijgt dan wel heel veel vrijheid. En dan is het gelijkmaken. Ja, als je hem zelf niet scoort, dan krijg je hem om de oren. Dat blijkt hier. Tim Pieters had aan belangstelling niet te klagen afgelopen zomer. Maar bleef Utrechtse ploeg trouw. En schiet hier dezelfde Utrechtse ploeg op de gelijke stand. 1-1. En hij is inmiddels moet weer op zoek. Na de voorsprong willen ze nog een kans maken op die periodetitel. Van Viel, van de groep. Beekman niet ideaal aangespeeld, maar het gaat allemaal goed. Beekman, steekbal. Vogels blijven in balbezit. Klinkt er een fluitje, maar dat is blijkbaar van een ander veld. Ruizendaal naar de linkerkant opnieuw. Die is gezocht en die is gevonden. Knappe doel van de spits van IJsselmeervogels. Naar het groepje dat achter het doel staat toerent. Nou, moet je kijken hoe zelf de stel die
zichzelf vrij loopt. En troeft daar Pim ten Haaf af. Die hem alleen maar heeft gehoord misschien wel. En hij is meer wel zie dus. Snel na de 1 tegen 1 op voorsprong weer. En gaan we inmiddels een sprongetje maken in de wedstrijd. Het is inmiddels een behoorlijk stukje donkerder geworden. Dan is dit Marouane Fakir. Fakir naar zijn rechts. Probeert daar. Ja, is het dan Beers te vinden of is het nou iemand anders te vinden? Goeie poging van de kleine vleugelaanvaller. Spel voor Hens. Maar Schapen vindt het niet. Dan kan hij ze meer wel eens eruit komen. Hoor je trullen trap daar langs de zijkant. Dennis Kruijman zet de sprint in. Weer helemaal terug na die lange blessure. En dat lange herstel er vooral van. Goeie bal daar naar Niels Putter. Ja, Niels Putter die hier uit het af. Die is nu helemaal een veilige haven. En dat vooral voor hem ook een fijne opsteker. Want ook hij heeft er lange tijd uitgelegen. Dan moet je kijken wat een fraaie bal daar van Dennis Kruijman. En dan is het voor Niels Putter een koud kunstje. Dat moet ik natuurlijk nog wel even doen. En dan viert het volle overgave met de supporters van de Vogels. En dan laat ik hier inderdaad in de dying seconds IJsselmeer wel eens te zijn dat hij hier zichzelf een veilige haven schiet. Kan Hercules nog wat. Nou, dat is een vuurpijl van Jan en Camelia. En daarmee is het afgelopen. Het IJsselmeer wel eens met 3-1. En is het IJsselmeer wel eens dat na deze winst volgende week huis op bezoek krijgt. Bradley, een goede overwinning hier, 1-3. Ja, zeker, zeker. Blij mee. We hadden, ik persoonlijk heb hier nog nooit gewonnen. Dus dat we vandaag, dat ik dat voor mijzelf persoonlijk ook even recht zet, dat is wel lekker. Ja. En een belangrijke rol voor jou, hè? Ja, zeker. Ik ben blij dat ik belangrijk kon zijn. Assist op de eerste twee doelpunten, dus dat is alleen maar fijn. Maar goed, het is een teamprestatie. Vooral in de tweede helft zie je dat we als team gewoon aan het knokken zijn. Is het minder voetballen en meer vechten. En dan zie je dat wij dat ook kunnen. En dat we ook op zo'n veld, op zo'n koude avond eigenlijk, dat wij toch die 3 punten weten winnen te halen. Zwaar bevochten eigenlijk, hè? Zeker, zeker. Het was een zware pot. Ik denk een van de zwaardere wedstrijden dit seizoen. Maar goed, ook die winnen we. En nou ja, vooral, we hadden het over jouw rol natuurlijk bij de eerste. Dat was een hele mooie assist ook. Maar vooral die tweede, die mag terecht zijn, hè? Ja, nee, zeker. Ja, ik zie bij de eerste zie ik Marouan wijzen. Dus ik leg hem daar neer. En hij maakt hem ook heel mooi af. En voor de tweede geldt eigenlijk hetzelfde voor Beers. Ik kijk omhoog, ik zie hem wijzen en ik leg hem daar neer. En goed, ik laat het wel makkelijk klinken. En voor elke goede voorzet gaan er ook 1 of 2 mis. Maar goed, het gaat om diegene die goed gaan. Maar wel een lekkere overwinning. Ja, kan je wel stellen. Ja. Ik denk dat we hier een aantal keer hebben gespeeld. En was het niet best afgelopen. En ja, we waren op gebrand vandaag om vandaag gewoon wel te winnen. Ik bedoel, de aansluiting bovenin is ontzettend spannend op dit moment. En je kan je ook niet permitteren om nu punten te laten liggen. En jullie begonnen uitstekend, hè? Ja, ik moet zeggen, de eerste half uur, 25 minuten, denk ik dat we echt bovenliggend waren. Veel de bal, goed positiespel. Dat was denk ik best wel lastig op dit veld, moet ik zeggen. Maar uiteindelijk zie je gewoon onze kwaliteit, komen we gewoon goed op 1-0 voorsprong. Goeie bal van Brett en ik denk dat ik hem lichtelijk toucheer. En uiteindelijk verloren we een beetje de grip op de wedstrijd. We verloren veel tweede ballen. We waren slordig in balbezit. En zo zie je dat we het ook lastig kunnen krijgen. Uiteindelijk trek je het gewoon goed door tot rust. Ja, en na rust denk ik dat zij lichtelijk iets meer... ze waren iets scherper uit de kleedkamer gestapt, om het zo maar te zeggen. Al had jij nog wel een goede kans de eerste minuut? Ik moet zeggen, ja. Ik schoot hem en werd hij geblokt. En uit tweede instantie wil ik hem loppen of ik weet niet wat ik deed. En uiteindelijk gaat hij over. Zonde, hij moet er gewoon in, normaal gesproken. Alleen ja, uiteindelijk, wat ik zeg, ze kwamen gewoon goed uit de kleedkamer. Ik denk dat ze een paar goede ballen voor Jamie gooide en drukte, waardoor ze ook op een instand kwamen. En was op dat moment even door een zure appel heen bijten. En, ja, want zeker dat moment van jou in ogenschouw nog nemende, dan wordt het daarna 1-1. Baal je dan extra? Ja, tuurlijk. Krijg je gewoon een momentje even snel door je van zonde, maar als ik hem dan erin schiet, dan hoogstens speel je die wedstrijd gewoon helemaal uit. En nu laat ik ze zeg maar in de wedstrijd komen en uiteindelijk komen ze nog echt tot een 1-1. En dan wordt het nog weer onnodig weer spannend. Maar ik moet zeggen dat we ons goed revancheerden. We kwamen gewoon goed terug. Goede kansen weer. En uiteindelijk zie je op langste adem denk ik wel dat wij uiteindelijk gewoon de verdiende winnaars zijn. Raymond, goede overwinning hier.
Ja, zeker. Ik denk eerst 50 minuten ook van onze kant gewoon echt goed voetbal, denk ik. Kom je ook terecht op 1-0. Daarna leggen we iets minder energie in het vrijkomen moment we de bal hebben. En dan zie je, dan wordt het toch wat lastiger. Spelen we gewoon denk ik wel goed uit tot de rust. En na de rust hebben we het lastig gewoon. Houden we de bal te kort in de ploeg, waardoor je wat meer onder druk komt te spelen. Ja, en dan eigenlijk vanuit de... Een speler die naar binnen komt, schiet hij de bal binnen. 1-1, nou, dat is zuur. Nou, gelukkig heb je genoeg wissels, kan je wisselen. Nou, en ik denk ook dat de wissels ons vandaag ook wel doorheen gesleept hebben. Want wat dacht je na die 1-1? Van, oeh, dit wordt zwaar nog? Ja, maar je weet sowieso dat het hier zwaar is, hè? Op dat gras. Ze zijn het gewend. Nou ja, voor mij, je ziet amper wat, zo slecht is het licht. Maar dan nog, je weet gewoon dat Hercules altijd tegen IJsselmeer wel het gewoon goed wil doen. En het ook altijd goed heeft gedaan, volgens mij. En zeker thuis. Dus wat dat betreft, zeker na de 1-1 dacht je, het wordt wel heel zwaar nu. Maar uiteindelijk, wat ik zeg, de wissels die hebben ons er wel doorheen gesleept. Op inhoud eigenlijk hebben jullie gewonnen, hè? Ja, zeker. Ik bedoel, als je ook naar onze selectie kijkt, we hebben gewoon echt een brede selectie. We zien nu dat jongens terugkomen. Er waren een aantal jongens geblesseerd geraakt, maar je ziet nu een Dennis Knuijman, een Niels Butter. Dat zijn gewoon fantastische jongens om in je ploeg te hebben. En als je die nog kan inbrengen, dat kunnen niet veel clubs in deze divisie zeggen. Nee, inderdaad. Ja, want jullie zijn weer helemaal bovenop, hè? Ja, we voelen ons goed. Laten we het daarbij houden. Ik wil niet per se nu gelijk uitspraken gaan maken dat we weer, hele goede wedstrijden gaan spelen. Ik hoop het wel natuurlijk. Maar wat ik zeg, ik hoop gewoon dat we deze lijn doortrekken en uiteindelijk gewoon zoveel mogelijk punten binnensprokkelen. Ja, want de eerste periodetitel is dan vergeven aan Dovo. Felicitaties aan hun natuurlijk, maar de tweede periodetitel is misschien wel voor jullie. Ja, laten wij gewoon voor zorgen dat wij gewoon de winterdagen lekker als winterkampioen doorkomen. Ik denk dat ook wel lekker is hoor. Ja, en dan uiteindelijk telt er maar één prijs, hè? Uiteindelijk telt er maar één prijs en ik hoef jou niet te vertellen wat dat is. Maar het was echt een puiken voorzet, hè? Wat dat betreft, dat was eigenlijk 90% van doelpunt al wel. Ja, nou, dankjewel. Ik denk dat die nog wel binnengekomen moet worden natuurlijk, maar deze was niet moeilijk om af te maken, denk ik. En daarna had je nog één? Ja, zeker. Dus dat is alleen maar een fijn gevoel. Ja, want inderdaad, die voorzet daarna op Afrikaan, die volley ging net, werd geblokt natuurlijk, maar dat had 1-3 kunnen zijn al. Ja, zeker. Dus moet je zelf ook afvragen of ik daar de juiste keuze maak. Ik ga voor de mooie assist. Ik had denk ik ook die bal eerst de bal op Knuijman kunnen geven en dat is gewoon 100% een doelpunt. Maar goed, in een wedstrijd maak je keuzes en als je er lekker in zit, dan maak je vaak wat moeilijkere keuzes. Hadden jullie voor vandaag nog hoop dat de eerste periodetitel binnengehaald zou kunnen worden? Ik heb eerlijk gezegd nog niet eens gedaan, wat Dovo heeft gedaan. Voor mij, weet je, het klinkt misschien een beetje gek, maar eigenlijk die periodes kunnen mij gestolen worden. Wij moeten gewoon kampioen worden. Dat zijn wij aan de club verplicht, zijn we aan onszelf verplicht. Als je ons team ziet, de kwaliteit die we hebben, moeten wij gewoon kampioen zijn. Dus die periode kan mij niet zoveel schelen. Nee, inderdaad. En die 1-3 hier nog, dat is uiteraard lekker, want je zei al van ik had hier nog nooit gewonnen. Dit is natuurlijk een veld waarop behoorlijk wat herinneringen liggen. Ja, nee, het is een veld waarop we veel pijn hebben geleden. Dat klopt zeker. Dus dan is het een kleine revanche vandaag, is altijd lekker. Ja, jullie pakken het goed op vandaag. Jullie zijn weer helemaal de oude eigenlijk, hè? Nou, kijk, ik denk als je hier ook een vechtwedstrijd kan winnen, dan doe je gewoon hele goede zaken. En voetballend kunnen wij wedstrijden winnen. Dat hebben we ook al laten zien in deze competitie. Ja, en als je dan ook nog de vechtwedstrijden kan gaan winnen, dan kan je wel heel ver komen, ja. Ja, want heeft deze ploeg je verrast vandaag in die zin van dat jullie ook dit aankunnen? Nee, eigenlijk niet. Kijk, op trainen zie je het ook wel eens gebeuren. Hè? Dat er in een partijvorm, dat er een ploeg het heel zwaar heeft. En dan toch op een of andere manier door juist kort te zitten, je duels te pakken, jezelf er weer op kan helpen. Nou, en ik denk dat ze dat vandaag ook uitstekend hebben gedaan, jongens. Ja, met een uitdenkende Martis, hè? Nou ja, Bradley die speelde een aardig potje. Maar ik vond sowieso dat er een hoop jongens echt wel een goed niveau haalden. Zeker ook in verdedigend opzicht. Aan de bal vind ik echt nog steeds dat het wel beter moet. Want ook zo'n tweede helft vind ik dat we de bal echt wel te snel kwijt zijn. Dus dat moet beter. Daar gaan we ook weer mee aan de gang. Daar zijn we nog steeds mee aan de gang. Dus daar is gelukkig nog heel veel winst te behalen. Dus ja, ik ben benieuwd waar het dan eindigt bij ons. Ja, nou ja, helaas geen periodetitel vandaag. Dat is het enige minpuntje misschien. Ja, ik had hem graag gehad. Hè. Ik had graag gezien dat Dovo punt had verspeeld. Want dan sta je en nummer 1 en je hebt een periode. En voor mij een periode kan je maar beter binnen hebben. Want het is namelijk ook gewoon een prijs. En elke prijs wil je winnen als speler, maar ook als trainer. Dus ik had hem graag gehad. Dus wat dat betreft zuur. Maar je wint hem wel zelf. En dat is het allerbelangrijkste.